Ja, ik kan niet één ding doen. Ik spring van de hak op de tak, dat kan je best wel zeggen. Maar alles is ook zo leuk om te doen. Ja, het blijft een eeuwige ontdekkingsreis. En het leukste is fantaseren. Want dat moet je kwijt. Het is gewoon een overdosis fantasie en dat moet eruit. Mensen zeggen wel eens, waar woon je? Dan kijk ik om me heen en zeg, ja, hier. Dit is mijn, ik ben altijd hier. Ik heb geen, ik zeg altijd maar, ik heb geen bank en een tv en nee, er is niks. Het moet hier tussen mijn spullen zijn. Ja, daar weet ik wel raad mee. Met al die zooi. Dus. Maar ja, heel veel heeft ook wel een verhaaltje. En wegdoen kan ik niks. Goed, dan zo ontstaat dat. In mijn geboorteplaats op een marktje vond ik een houten schaatsje met een koper knopje. Helemaal niet wetende dat er, ik weet niet hoeveel schaatsen op de wereld zijn, maar goed, dat schaatsje was een mooi, vond ze een prachtig schaatsje. Nou, zo is het begonnen. Ja, wat ga je doen dan? Scheumen, rommelmarkten, weet ik veel. Maar goed, een redelijke collectie, niet bijzonder. Toen verhuisd naar de Schelling en daar heb ik niet zoveel aan gedaan. Dus, nu zit ik hier bijna 10 jaar. Hier is het wel geëxplodeerd. Dat moet ook, want er zit aan de Elfstedenroute en de grote ruimte. Dus uitgesproken plek om het nou eindelijk tentoon te stellen. Ik zal je een anekdote vertellen. Ik moest nablijven op school toen de tijd. Hè? En die man die zou wel eventjes mij vragen van, een beetje bijna vaderlijk, van jongen, wat wil je laten worden? Nou meneer, freelance tekenaar. Ik wist niet eens wat het was, maar het woordje free zat erin, hè? Snap je? Ja, ik vond het wel grappig, ja. Nou, uiteindelijk is het terechtgekomen. En nog een anekdote erachteraan. Mijn moeder, ik zei tegen mijn moeder als jochie, ik wil wel een huis met een torentje aan zee. Zei ze, ja, jij met je luchtkastelen. En ik zit op de Schelling een paar jaar en ik denk, ik krijg nou wat. Huis met een torentje aan zee. Nou, dat is toch prachtig. Over vrijheid gesproken. Maar je moet er wel voor knokken hoor en je wordt wel belemmerd en je hebt altijd centen nodig. Nou, die zijn er nooit geweest dus. Maar goed, vrij vechten, ja, letterlijk. Moest ik doen, ja, vrij vechten. Dat ding heet een paramotortrike. Het is begonnen in Davos in Zwitserland. We waren daar voor schaatswedstrijden. Toen zag ik ze vliegen, letterlijk. En aangezien ik van vliegen hou en vliegers maken, denk nou dat wil ik ook. Heb ik me daar gemeld, zijn ook cursussen gaan volgen, heb ik mijn brevet gehaald. Nou, als je ergens mee vrij voelt, is het wel in de lucht. En zeker hier in Friesland, het is een uitgesproken provincie om lekker te vliegen. Nou, hoe heet hij? Van der Meijden. Die zwom hier Elfstedentocht. Ik zou met een vriend gaan vliegen als passagier. En hij zei van, hij is ergens daarbij voor Snits of zo aan het zwemmen. Laten we er daarheen gaan. Nou, dan zijn we even langs gevlogen. Dat is wel spectaculair, ja. Op papier kan alles. Hè? Alles kan. Potloodje, papier, alles kan. Nou ja, en dan dat vliegen erbij, wat een droom is voor heel veel mensen. Vliegen als een vogel. Nou, kan ook. Kan ook. Er is zoveel te doen en zoveel leuke dingen. En ik weet ook wel dat niet alles lukt. Prima. Nee, die leeftijd, daar heb ik niks mee. Dat rijmt niet met mijn... Ik kan er niks mee, ik heb er niks mee. 71. Moet ik ermee? Moet ik ermee?
is gewoon zonde dat je... Ja, er is nog zoveel te doen. Ja. Ja.